Ik ben Tijmen, ik ben 11 jaar oud en ik ga voor jullie het gedicht Het Huurapparaat doen. Het huurapparaat. Omdat Sjang niet meer goed huurtje en zich overal aan stuurtje, zag zijn vrouwke Sjaan: Sjang, doe Jos wat aan. Toen zakte Sjang verstands in de schoen en zag: wat kunnen ze er dan aan doen? Och gij, stomme dove toer, koop je een apparaat voor in een uur. Sjang verbaasd, want het gebeurt je zeldje, dat hij zichzelf niet kon sloten geldje. Maar zangerdags ging hij met knikkende been naar zijn aparte zaak, heel alleen. En door kocht hij zich heel kordaat zo'n klein, vernuftig apparaat. Hij huurt je echt wel alles met. Een beter is er niet als dit. En zo je er eens met slopen gaan, dan kun je zelfs uw dromen verstaan. Daar wordt Sjang het heel met eens. Dat wordt altijd al zijn grote wens. Nou wie Sjang is niet zo vast op zijn been stong en Sjaan hem aan het uitschelden ging, zag hij: luister, mijn lieve Sjaan. Wat ze, dit is nou het leukste eraan. Luister nou wat ik zeg. Als ik hier aan dat kabeltje trek, dan schakelt het apparaatje zich uit en dan is het muisje stil hier in de schuut.